het is hopen dat je ook zo 75 moet worden, hè? Weet je niet? Dat denk ik. Ja, nou ik ook. De wasstampen. En Tony ging het wassen en door de vringen. En ik ben draaien aan de vringen. Ik hoop dat het met koop goed mag gaan. Ja. Als zoveel mogelijk probeert eigen dingen nog te doen. Ja. De uitjes. Ja. Attentie, in ieder geval een hele mooie, kleurrijke jaren toe. Maar ik hoop gewoon dat ze heel lang gelukkig en gezond blijven. Jeugdig uit mag zien zoals dat ze nu is. Ja, dat is echt wel. Ja, en zo vrolijk blijft als ze altijd geweest is. Ja, dus gezien, ja, je weet van tevoren al dat zij ook iets leuk vindt wat ik leuk vind. Ja. Dus dat past. Ja. Tony, van harte gefeliciteerd met je 75e verjaardag. We zullen maar hopen op naar 80. Ik hoop dat ze dus nog veel van deze evenementen mag houden. Ja? En dat wij er ook bij mogen zijn. Ik wens je toe dat we dat nog heel veel jaren kunnen doen. Nog lang van dit leven te mag genieten. Dat we nog dikwijls op reis kunnen doen. Ja, ik wens ze toe al het geluk. Heel veel liefde. En ja, je bent al 75. Ik kan nog zeggen, probeer de 75 nog eens een keer uit te breiden. Hey, de moeder. Ik ben dol op mijn zus. Maar het is ook wederzijds, dat voel ik ook. Ja. Dat ik ook weer opkom. Ja, ja, ja. Nou, dan gaat het toch ook op. Schoonheid, is dat een beetje hard zeggen. Niet bedoeld is om bij een kaars te genieten. Maar ik wens jou heel veel geluk en gezelschap. Dan kom je beter uit. En om iets toe te wensen? Ja, ze is helemaal lensvies. Ik zeg het op naar de komende 75 jaar gezondheid. Blauw. En de Hans ook zo. Ze heeft de afgelopen tijd heel erg veel steun voor jullie allemaal mogelijk van ons. Heel erg dank. Jullie bedankt. Niet van de hoop. Niet in onszelf dragen we hoop. Als dat niet het geval is, is er geen hoop. Hoop is de kwaliteit van de ziel en hangt niet af van wat er in de wereld gebeurt. Hoop is niet voor verder nog verder. Jim Harder, neem het nog eens. Hoop is niet voorspelling of woord. Van de geest, een gerichtheid van het hart, voor bij de horizon verankerd. Hoop, in deze diepe en krachtige betekenis, is niet hetzelfde als vreugd, omdat alles goed gaat. Of bereidheid in te zetten voor wat succes heeft. Hoop is ergens voor werken, omdat het goed is. Niet alleen omdat het de kans van slagen heeft. Hoop is niet hetzelfde als optimisme. Evenmin de overtuiging dat iets goed zal aflopen. Het is wel de zekerheid dat iets zinvol is, afgezien van de afloop en het resultaat. Er staat: loof God, niets meer overal. Zoek hem niet bij macht en getal. Denk hem niet in pracht en praal. En geef hem niet een koningszaal. Slijp hem maar van de ronde gulden af. Maak van hem geen topfiguur, in de wolken hoog en vuur. Hij bedankt voor al die hulp. Looft God als de minste mens, vogelvrij en zonder grens. Ieder ogenblik bedreigt, leven dat geen aandacht krijgt. Diep miskend en grof bestreden,
Hij hoopt dat er mensen zijn die hem zoeken in het klein, waar hij roept om recht en vrede. Zit geld in een envelop? Er zit ook een folder bij van de spoorweg. Het verhaal gaat, hier nog voorin, opa van Oost staat, dat is echt waar. Deze moed heb ik gekregen van, heeft ze zelf gemaakt, Tony, voor mij en een speciale broodmoed. Toen was ik een tijdje kwijt. De klut. Tony is hem ook weer een maand kwijt. En dan helpt bezoeken, hè? Ja.